Ja, we hebben een lachend gezicht, Rick Bos. Je hebt wederom weer de overwinning kunnen pakken. Het ging niet zo makkelijk, hè? Nee, het ging vandaag niet zo makkelijk. Was ik best wel snel op parcours, kon weinig verschil maken. Dus die jongens bleven aardig lang bij me. Dus ik moest er wel hard aan trekken, maar op een gegeven moment kon ik in de laatste ronde en goed doortrekken en wist ik te winnen, ja. Ja, op een gegeven moment heb je voorsprong, je komt dan op 5, 6 seconden. Ik denk, nou, de buiten is binnen voor ik. Maar dan komt de hele meute weer terug. Heb je tempo laten zakken dat je denkt, ja, ik geef toch te veel? Of was het toch even een moment dat je denkt, ik moet oppassen? Ja, ik trok mijn twee rondes wel goed daardoor. En ik zag dat het verschil een beetje hetzelfde bleef. En ik zag dat de jongens met je kop over kop gingen rijden. En dacht, ja, dit wordt wel heel zwaar dat ik het zo voor moet houden. Dus ik kan beter even iets gas terugnemen. En samen met de jongens wedstrijd verder rijden. Ja, nou had je een gegeven moment van de steek nog even. De onruststoker zeg ik altijd. Dan komt van boven erbij. Er komt een hele sterke Riesebos bij. Ja, dan denk je toch even na. Hè? Wat ga ik ondernemen? Ja, klopt. Dat was wel even kijken waar ik de aanval in gezet. Na de laatste ronde ging ik op de lange klim van Werfbeeld ging ik aan. En kon gelijk de voorsprong volhouden tot de finish. Dus. Het zit goed, hè? Het zit helemaal goed. Ik zeg het al bij de vorige interview. Je was vorig jaar de koning. Het keizerschap ligt klaar. Ja, ik weet, ik sta er heel goed voor. En volgende week nog één zware wedstrijd. En dan hopelijk met een goed einde. Het zou heel mooi zijn, want dan krijgen we een nieuwe keizer, hè? Ja, het zou mooi zijn, ja. En dat in Oosterwolde? Ja, en dat in Oosterwolde. De een doet het op de schaats, jij op de fiets? Ja, klopt. Ik ben niet van het schaatsen, maar ik ben van het fietsen. Dat bedoel ik. Goed, we gaan naar de finale, Rick. En dan gaan we elkaar zeker weer spreken, denk ik. Ja, ik heb er zin in. Heel goed, dankjewel. Heel bedankt.